Het is man die 14 oktober de dag dat. Lucas Bijker van SC Cambuur en meldde wat voor Jong Oranje. De Donowieke uit Eindzet. Ik aan je hart! En dat deze tweet net verstuurd waard. Een hele goede jongen, welkom bij Bient. Martin Knossen die neemt u zijn smaai in de vraag van onzichtbare, maar toch succesvolle bedrijfjes op het Frieske platteland. Cottage Industries heet dat verschijnsel. En de spoorlijnen Ljouwert Haas, die besteedt het 150 hier. En Albert Jensma die reist de hele week heen en weer en gaat op ziek naar het prachtige verhaal daar. Hij is er net. Brommertjes boy. Cor de Vries. Cor de Vries. Oké. En die moet er meer van weten. Ja, die weet dan protten van Haas. Peuter, gym, biologisch eten of zelfs een watskippertjenst. Ben daar verbleven. Betekent van alles om ouders het naar het zin te maken. En dat mag ik, want toch bezuinigings betaal je ouders volle meer voor de opvang. En stellen daarom ook hegere eersken. Maar hoe vier je als je een opvang binnen en je in deze tijd Olympië vallen? Ik praat je over met Jalt Jellesma van de oudervereniging Boink en Thea Keuning van de rapgroeiende binnenopvang thuis bij Thea in Skinnergouten. Welkom beiden. Thea, ik wil met jou beginnen, want het gaat me daar heel goed. Er zijn andere bedrijven, grote binnenopvangbedrijven die moeten reorganiseren, die gaan misschien wel dicht. Ja. En dan groeit als kool. Ja. Wat is die geheim? Ik denk dat het geheim vooral is dat we 24 uur per dag, zondagen in de week, het hele jaar terug opvangen. Dat Ik is het. altijd bij die komen. Ik op snuit die jong. Altijd. Ja, absoluut. En ik op het allerlaatste moment. Dus als er niet eens een vergadering inlast wordt, dan kies ik dan terug. Maar dat lijkt me wel ingewikkeld, want het maar stoof zelf van, zelf regelen, maar niet personeel. Ja. Waarom heeft dit zo dingen? Ik ben ooit begonnen in 98 al als gasthouder. En ik werd toen thuis voor zijn eigen baan. En ik ben toen eigenlijk stappen met het oppassen op vreun, of op de baan van vreun. En het is langzaam is het gegroeid. En ik merk wel gewoon dat als het is gewoon heel belangrijk om te luisteren naar wat de vraag is van ouders. Wat zij nodig hebben om verder te kennen, om hun werk te doen. En wanneer kwam die vraag van ouders dat ze zeiden, hey, ik wil toch echt jongens wel eens even mijn baan bij die brengen? Dat we eigenlijk, toen we ons kof bezig. En toen we op een gegeven moment een alleen steende vrouw. Mooi een bandje, die constant heen wegslepen moest met het bandje, omdat ze net vers oppassen hier op verse dagen. En dat weer gewoon van beide heel onrustig. Dus toen hebben ze vregen van, nou, dat ik. En ja, dat doe ik. Dus vanuit die tijd is het eigenlijk begonnen. En we hebben nog wel meer ouders, mensen die in de zorg of in de horeca werken. Maar ik mensen die langere periodes van huis binnen. En ja, toch op die manier. Ja, nou, jij heel vaak van mensen zeggen, ja, binnenopvang, het is toch net echt ideaal. Je wordt les bij je thuis horen. Ja. En dan zo'n stap nachts is heel dol. Nog grut. Dat zal van heel soort mensen zal het zo wezen. Maar dat is wel voor een heel soort is het gewoon net nooit de keuze om nachts opvang te vinden, is gewoon heel lastig. Maar het is net heel klinisch. Hè. We vangen het klinisch op, door daar net, maar nachts dan helemaal niet. Want ja, dat is toch, dat is een oren tiert. Dus ja, en ik doe het zelf altijd. De nachtopvang doe ik altijd zelf. Ja, dan luister lekker bij me, die matraske. Ja. En die band, die ben, wat, ja, als ze verfilmd ben, dan luister je de hele nacht het sliepen. Dat ken, dan neem ik de dag daarna vrij, want ik ben lekker eigen baas. Ja, dat is de eigen baas. Wij gaan even bij die te zien. En dat dienen we omdat we toch wel graag weten willen wat ik die ouders dan van vinden. Nou, daar heb ik maar sprutsen. De binnenopvang is dus in 2 jaar groeit. Heel soort onmeldings per week. Ik geloof er over of zo, 2 weken heen kwamen erbij. En er zitten nou dus alle weken 200 bij. Sneller dan Sophie. Bobby zegt, ik hoef geen luier, want ik heb een goed idee. Ik ga op het potje plassen. Snel gaat Bobby op het potje en hij kijkt of hij al plast. Bobby wacht en wacht, er komt niets. Hij zegt, stakjes lukt het vast. Doei lieverd, ga lekker slapen? Oké, baby. Goed hoor. Twisten! En sliepen. Heeft het ook die? Ja, absoluut. Oh, mooi. Ze vonden de cameraman wel een beetje eng.
Dus mensen vinden op een gegeven moment een kwartier nog wat onrustig. En dan ging ik nog even zijn, nog even kletsen. En dan op een gegeven moment dan is het klaar en dan sliepen ze echt. Ja. Jellesma, je bent hier omdat je komt op voor de belangen van ouders die bijna opvang hebben. Vind je dit te vieren dat ouders zelfs op jongtijden de baan brengen? Nou kijk, 98% van de ouders, misschien 99% weet heel goed wat goed is voor hun kinderen. En op het moment dat je een leven hebt waardoor je gedwongen bent om onregelmatig te werken, dan is het gewoon heel belangrijk om je kinderen op een vertrouwde plek te kunnen achterlaten. En het is veel beter, denk ik, dat een kind bij spreken op het moment dat het wist dat het vertrouwde gezicht ziet, misschien 2 of 3 gezichten of misschien maar 1 gezicht. Want wat gaan ouders anders doen? Die gaan lopen slepen, een dagje hier, een middagje daar. Maar dat is natuurlijk altijd heel erg onrustig, want als een van die schakels uitvalt, ziek, kan niet, heeft zelf iets anders te doen, dan is dat kind gelijk, hangt ergens. Op het moment dat, want eigenlijk als je goed luistert, dan heeft mevrouw hier eigenlijk geprobeerd om de kwaliteiten van gastouderopvang te integreren in de kinderopvang. Dus de vertrouwdheid van gezichten in combinatie met het aanbod van kinderopvang. Nou, er is een groep, die groep is niet heel groot, maar die groep is er wel degelijk. Die heeft de behoefte aan alleenstaande moeders, mensen die wisseldiensten moeten draaien, mensen die inderdaad voor langere tijd naar het buitenland moeten. Dan is het ontzettend belangrijk dat er een vertrouwde, goede plek is waar je je kind kunt brengen. Want dat is altijd te prefereren dan dat je iedere week weer aan het improviseren bent. Want dat leidt natuurlijk ook tot allerlei stress bij ouders. Want lukt het wel? Je bent ergens, je wordt gebeld. Ja, het kan niet meer, kan je je kind komen halen. Goede kinderopvang, professionele kinderopvang moet zich eigenlijk naadloos aansluiten bij het belang van kinderen. Zeg ik als nummer 1. En bij het belang van ouders. Maar wat is dan het verschil met die grote organisaties die nou in de problemen zitten, reorganiseren, matten? Maar wat zei dat? Nou kijk, dit heet met een mooi Fries woord niche, wat mevrouw doet. Ze zegt in feite, ik bedien een bepaald deel van de markt. Vorig jaar was ik bij het duurzame kinderdagverblijf van het jaar. Dat was een stukje onder Leeuwarden. Dat was een soort natuuropvang. Dat was ook een specifieke groep waaruit mensen vanuit Leeuwarden omreden om hun kinderen daar te brengen. Dat is precies zoiets. Je brengt iets wat anders is dan anders. Ook die mensen vinden kinderopvang duur. Maar die zeggen, ja, maar wat het me extra brengt is zoveel dat ik het er toch voor over heb. Op het moment dat je een standaard product blijft bieden, waarbij in het verleden ouders ook vaak voor uren moesten betalen die ze niet afnamen. Dat irriteerde ouders maatloos. Dat doe je ook net, hè? Ja, dan krijg je wrijving. Kijk, het is wel zo, die kinderopvang is maar wat willen ouders dan? Die willen toch gewoon puur dat het been goed voor de been zwaar wordt? Precies. Maar die willen ook het gevoel hebben dat ze krijgen voor ze betaald hebben. Ja. En die willen vooral het gevoel hebben dat er naar ze geluisterd wordt als vertegenwoordiger van het kind. Dus met andere woorden, ongetwijfeld zijn er wel 8 slaaprituelen van de kinderen die daar regelmatig komen. En als je die alle 8 kent en die iedere keer weer aan de nieuwe leidster moet uitleggen hoe het is, dan draait die ouder zich om en die denkt van, gerust hart, ik weet ze straks lekker gaan slapen, met de knuffel die erbij hoort, met het ritueel wat erbij hoort. En dat is gewoon kwaliteit. Okay, en natuurlijk zoeken ouders dat. Ja, we vregen die ouders zelfs ook even, dan kunnen we nog zien, een kwarte reactie daarbij thuis. Waarom brengen jou je bij hier eigenlijk? Nou, het is hier uiterst flexibel. Het is, je zit beperkt 10 keer erbij brengen, 24/7. Het is makkelijk rennen. En het is erbij, maar nee, dat eerste is toch wel heel belangrijk. Ja. Vind je me dit leuk? Ja. Ja. Nou, dat scheelt dat de band het ook leuk vinden. Nog even naar die vrouw, die brengt dan de band jongens bij die om dat te sliepen te kunnen. Vertelt ze ook wat het voor haar budget dat kind? Ja, dat had ze vooral in het begin dat wel verteld. Wat is dat dan? Nou, het wie voor haar weer op een gegeven moment dat zij echt wel op het punt stond om haar baan op te gaan, omdat ze het gewoon net meer onkomen. Of net meer onkomen. Maar het weer voor haar gewoon heel lastig om steeds weer, wat meneer ik al zei, van, om te slepen met die baan. En dat is de onrust die dat mij brengt. Dat is gewoon heel lastig. Dat frustreert en dat is gewoon heel moeilijk. En dat is van zijn baan niet goed. Nee. En wat betekent het voor jou dan? Dat is daar helpen is. Dat ze dan toch die baan houdt. Ja, dat ben ik gewoon heel blij mee. Ja, ik vind sowieso heb ik nou echt van mijn hobby, roeping, heb ik mijn werk mooi te kennen. En dat ik daarbij meestal ik zou helpen kan. Ja, dat is het gewoon helemaal. Ik vind dat geweldig. Het is mooi bijkomstigheid dat ik je van Libbe ken. Dat ik er van Roen komen ken. Dus het is nou het heatwerk, maar eigenlijk is het net werkje. Nee. Voor mij net. Nou, dat is prachtig om te zien. Ik bedoel, dan breng je graag je ouders. Of je band zelfs. Jellesma, is dit nou een groot verschil met wat je bijvoorbeeld in de Ronde staat, jongen? Ik weet het, ik al hier, denk je dat maar croissantjes dan nog eventjes mooi en yoga voor de band. Kijk, al die diensten komt erbij.
Als mensen het heel druk hebben, zijn boodschappendienst is het handig. Maar als die kinderopvang niet deugt en ouders hebben daar geen goed gevoel bij, dan zul je het niet redden met een croissantje 's ochtends of met een boodschappendienst. Want ouders zijn niet gek, die weten uiteindelijk dat het erom draait. En want eigenlijk wat je hoort, dat die ouders in die onregelmatigheid van hun bestaan, en dat hoort bij bepaalde beroepen. We zijn allemaal blij dat er nachtzuster zijn, we zijn er allemaal blij dat er s'avonds ook agenten op straat zijn. En als dat een moeder is, dan moet er ook wat geregeld zijn. Eigenlijk breng je daar een regelmaat in. En wat wij natuurlijk niet goed vinden is IKEA ballenbakopvang. Een uurtje hier, een uurtje daar, dat vinden we helemaal niks. Maar je ziet dat in praktijk, ik ken ook een geval in Zeeland, een heel eind die vandaan, waarbij je uiteindelijk toch ziet dat in die onregelmatigheid ouders natuurlijk naar regelmaat zoeken. Want die kinderen, die straffen dat namelijk af. Want als je te veel met die kinderen sleept en je brengt ze elke avond op een andere tijd naar bed. Nou, die ouder is, die weet wat daar de rekening voor is. En het is natuurlijk heel prettig dat het gewoon, en dat kan niet genoeg benadrukt worden. Er waren tijden in de kinderopvang dat er over een groep kinderen, dat er 20 leidsters per week langskwamen. Die allemaal part-time werkten. Hechting. Is dat bij hem zo? Nee, absoluut Nee, niet. dat is natuurlijk een voordeel van de kleinschaligheid. Nou ja, je weet net, dat wist ik heel die grutter als je 10 ommeldingen in de week krijgt. Ja, we hebben wel een soort meest niet eens. Of tenminste, ja, ik vind het een heel soort, want ik ben nooit alleen nog begonnen. Dus. Maar hoe waarborgst dat dan? Dat moeilijke gevoel van die was toebrengen is dat het gebeurt door een famke van Santje die kreeg van school. Nee, die hebben er nou, bij. 21. Ja, nou dat ken wel. Ja. Dat is gewoon eigenlijk al bij het intakegesprek, is dat het sollicitatiegesprek komt dat al heel soort naar voren. En dat giet ik al eer op gevoel. Ja, het is wel, er neemt ze net samen in aan. Het is net één dat ze leuke papieren het van nou ja, kom maar werkje. Nee, er moet wel degelijk wat extra zitten. En omdat wij zo flexibel opvangen en omdat er zo'n visie achter zit, zeg maar, dan moeten ze weten ik heel goed dat ze bij u starten wat er van hen verlangd wordt. Dus en ze ben ik al, we hebben gewoon een geweldig team. Ja. Dat een is geweldig team en een uitbreiding. Nog één puntje wat ik even met die wat bespreken wil, want dat is wel wichtig. Dat zou dus toch krijg het geheim, dus zoals je ben flexibel. Maar ook die betaling, hè? De kist nou, als je de betalers voor een kwartier per band. Ja. Hoe zit dat krijg? Nou, dat is het. Ja, maar... het is per kwartier. Als zo die mensen een kwartier brengen wil, dan kan ze hem een kwartier brengen. En als ze me hele uren brengen, dan ken dat ik. En als ze me een uren brengt, ja, dan zal je prima. Als ze maar een hele dag komen, maar als het gewoon even vast schools, even squallen, even een kwartier nodig is, dan is dat ken. Ja. En waarom heb je die oren dat net betoogd, Jellesma? Nou, omdat het natuurlijk wel wat vraagt. Om dat te kunnen doen. Je moet natuurlijk ook altijd voldoende personeel hebben. Maar het is wel degelijk zo dat onder druk van de crisis er opeens dingen kunnen. Kijk, je kan je voorstellen dat als je gewoon op de dagen dat je niet werkt, heb je normaal gesproken geen kinderopvang nodig. Maar nu heb je een doktersafspraak. Of je bent aan het solliciteren. Of je baas vraagt, goh, ik zou het wel heel graag willen dat je morgenmiddag even 2 kunt. Dat kon nooit. En dan werd er gezegd, ook bijvoorbeeld van ons, ja, maar jullie regels staan niet toe, maar zo was het natuurlijk niet. Het is natuurlijk zo dat als je dat echt goed organiseert, dan kan dat best. Niet met honderden kinderen, maar het is ook niet zo dat het daar de hele dag vol loopt met mensen die een kind een kwartiertje komen brengen. Zo is het natuurlijk helemaal niet. Maar mensen moeten het gevoel hebben, het geeft rust, dat je denkt, ik heb een druk leven, ik werk, probeer zo goed mogelijk. Maar als ik een keer omhoog zit, dan kan ik mijn kind naar een plek brengen waar ik een prettig gevoel heb. En waar het kind ook meteen denkt, oh kijk, de andere kinderen, speelgoed, prachtig. Ja, had jij nou een advies aan met al die opvangorganisaties in Friesland die daarmee zitten te griem? Want het geeft me haar goed, maar bij die oren dat het minder. Wat maak je dan in 30 seconden, wat zou je zeggen? Houd natuurlijk altijd het belang van de kinderen als eerste in de gaten. Maar luister naar ouders en bedenk dat goed personeel eigenlijk en flexibel personeel de oplossing is. Maar ik zeg er wel iets achteraan. De echte oplossing is natuurlijk dat wij gewoon in Nederland weer voldoende geld voor kinderopvang krijgen. Want dat is het echte probleem. Tegenwoordig. Tuurlijk. Succes ermee. Ik maar de Nijbouw die de stad komt. En nou ja, laten we hopen dat het zou op deze wijze wat oplossen. Want we krijgen er 100 miljoen bij. Aanspraak ik onder deze tafel met Martin Knossen en ondernemer René van der Veen. Want hij had zo'n typisch onzichtbaar plattelandsbedrijf, maar is wel succesvol. Nou, dat de regen van deze week. Want Joet besteedt de spoorlijn Ljouwert-Haas 150 jaar. En voor de mensen die het onder dat zo'n 20 kilometer lange spoorwenje is de trein een object worden dat het ritme van haar dag bepaalt. Elke dag nemen zo'n 3000 mensen het spoor van Ljouwert naar Haas en van Haas naar Ljouwert, stappen uit of op bij een van de tussengelezende haltes. Werkvolk, squallenbeen, of het binnen toeristen die via Haas terug naar een van de eilanden reizen. Na weken maandag is het op de dag al 150 jaar lang dat dit spoor in gebruik nam werd. 14 oktober 1863. Het weer de eerste spoorverbinding die in Friesland online werd.
Deze week stap ik op de trein en wil me verrassen laten door de mensen die ik zien kom. Bedoeling is om meer over dit spoor en de geschiedenis ervan te weten te komen. Maar het moet er ook wel van afwijken. Het gaat me meer om de verhalen die eromheen hingen dan om historische feiten die ik wel in boeken te vinden is. Ik zal verst mensen zien komen die me helpen kennen en willen. De meesten, ik ken het ze vreegje. Ik heb de moelen en camera bij me. Wil je er graag wat toe wil weten? Ja. Dan moet je maar even mooi komen. Ik ken wel iemand die er een prottig van weet. Dat is een van de mannen die prottig wit hierover gaan. Hij is er net. Een brommertje bij. Kon de Vries. Cor de Vries. Ja, Oké. En die moet er meer van weten. ja, die weet dan prottig van Haas. Het begint goed beter, maar ik heb gelukkig wat voorwerk dien en weet dat in het Hannemehoes, het museum van Haas, een tentoonstelling over het spoor is. Dit is van voordat die spoorlijn begon. Dus Ja. de verwachtingen in het midden van de 19e eeuw waren veel groter dan wat uiteindelijk gerealiseerd is. Fantastisch gebouw, hè? Ja, het zit een beetje tussen station Groningen en het Centraal Station Amsterdam in qua omvang, denk ik. Dagelijks met de spoorverbinding komen er ook stationsgebouwen. Die nevens mij met het idee bouwt binnen dat ze van de eeuwigheid steenblijven zoenen. Voor het station van Ljouwert en Haas kan dat nog uitkomen. Maar de oren, die van Frenscher, Dronriep en Doinem, lezen al lang bij een oren boer in een puinreet. Er binnen alleen nog maar foto's van. Ja, op het moment dat die panden of die stations hun functie verloren hadden en het teruggebracht is tot een halte, ja, dan wil je ook het onderhoud niet meer. En er zijn wel plaatsen waar er een restaurant in gekomen is of waar mensen zijn gaan bewonen. Maar dat is bij deze dus helaas niet gebeurd. Het is een liedse maar mooie en sfeervolle tentoonstelling in het Hannemehoes. Waarom ren ik nog even bij die Cor de Vries langs? Zijn brommeke is er nou vol, maar zelf is hij weer hard op. Morgen nog maar eens beziekje. Ja, misschien heb je het zelfs ook wel eens dien. Ik al het eerst wel. Dan fiets ik even terug aan het dorpje en dan ontdek je samen een bordje in de tuin bij een of andere borkerij of een mooi gebouw. En dat je dan even verder ziet je, en dat doe ik altijd, want ik ben een skerig zelfs. Dan blijkt achter zo'n gevel wel eens een bedrijf te zitten dat dan handel dreut over de hele wereld. En dat verwacht je dan net. En dat is een prachtig gezicht. Het heet Cottage Industries. En dit verschijnsel is toch wel iets waar mijn gast van jong, Marten Knossen, wel heel erg gek op is. Wij hebben gewoon zo'n mooi werk, want wij zijn altijd bezig met het realiseren van plannen. Het meesten bij belutsen binnen die het met hart en ziel gaan voor het initiatief. We zijn echt een projectorganisatie, dus wij zitten vaak midden in die processen tussen ondernemers, dorpen en oerhiet in. Ja, maar het is dus net zo vreemd dat ik als fietser wel eens eventjes door zo'n dorpje kom en dan een bedrijfje ontdek achter de gevels, want dat is voor je een speerpunt, leuk. Daar moest het er graag over hebben. Cottage Industrie. Hebben. Cottage Industrie. MKB in het algemeen is de motor van de economie. Cottage Industrie heeft erin wat een speciale positie. Dat binnen vaak bedrijven die het echt hun handel over de hele wereld hebben. En oorsom zijn betekent dat wij die bedrijven ziekje moeten en zorgen dat ze zich hier vestigen. Want dat is voor onze provincie, voor het hele Noorden overigens, maar voor onze provincie is dat een hele mooie kans. Ja, ik wil het even zeggen bij mij. Ja. Ik ren daar over een grindpaad en ik zag een mooie oude boerderij. En ik zag daar trots een ruutje in. Wat zag ik dan? Ja, dat kan er heel erg van nou hingen. Maar ik denk dat er in ieder geval computers in jost. Want dat is vaak een kenmerk. Computers binnen eigenlijk het transportmiddel voor hun handel. Hè. Dat maakt het dat ze hoe de hele wereld bezig wezen kennen. En
En vervolgens kan er van alles gebeuren. We hebben als voorbeeld in Friesland CL Badmode. Een bedrijf bij Ordelij in de buurt. Dat doet handel in 26 landen door de hele wereld. En wat doe die? Badkleding. Die ontwikkel je dat. En Bikinis en zo. Bikinis en al dat soort zaken, ja. Maar die zitten er dus achter een computer en die doen de distributie vanuit Ordelij. Ja. Niks vanuit een Joer bedrijvenpark of zo? Nee, zitten net ergens in Amsterdam in het Fashion Quarter of zo. Daar zit ik gewoon op het platteland in een voormalige aardappelloods, volgens mij zelfs. De grafische industrie, die dient hem er heel goed voor. Hè. Vroeger wie de hele Waddenkust eigenlijk al heel aantrekkelijk voor kunstenaars. He, alles wat creatief is. Ja, dat viel hem enorm onlutsend tot die regio. Nou, de hedendaagse kunstenaars binnen natuurlijk de grafische designers. Ja. Her is hier maar hinnen. We hebben een heel soort mooie wenningen. Die staan leeg. Een heel soort. Ik wil het net toedruwen, maar er komt een soort ruimte vrij op het platteland. Nou, als wij nou zorgen kennen dat we onze regio meer onder de aandacht brengen. En meestal hier hinnen komen lid om te wenjen. Van de week weer de grote bosatlas. Hier het een thema, die is Nij, de grote bosatlas. Er staat een kaart in. Waar wil de meesten het lauwste wenjen in ons land? En het resultaat is recht evenredig omgekeerd om hoe het nou is. Meesten willen allegear in de Veluwe en in het plattelandsgebied wenjen. En juist net in de Ronestad. Nee. En de reden waarom ze in de Ronestad wenjen is het werk. Nou, als wij ze nou interesseren kennen om hierheen te gaan, vooral die ZZP'ers. Cottage industrie is het als kenmerk dat 50% van de omzet buiten de regio komt. En dat ze lietsen binnen dan CNFTE. Nou, die kennen hier te kust en te keur. Oké, ik wil even maar de man die hier geduldig zit te wachten aan de andere kant van mij. Het is een pakken molken, leuk, biologische molken staan erop. Waar is het mooi nou? René van der Veen, een mooi voorbeeld van hoe het uit onverwachte activiteiten uit een voormalige pleets een hele mooie bedrijf, hoe de handel in deze business. Ja, in volle molken. Welkom, mooi dat je er binnen. Dankjewel. Je weer even introduceert terug uw zakkundige. Die vindt dat dan een belangrijk verhaal. Nou, ik geloof dat ik wel. Klopt het een beetje wat hij zei? Vanuit een dorp maar een goede internetverbinding keer je eigenlijk de hele wereld op? Ja, eigenlijk wel. Ik denk het wel een beetje af van welk bedrijf het. Wij hebben op zich het heeft natuurlijk maar de computerkist volle dwaan. Want hoe heet je een bedrijf nog even? Zuivelrijk. En dat is? Dat is een bedrijf met biologische houdbare zuivel in Nederland. Wij zijn het eerste bedrijf in Nederland dat biologische koffiemolken in een liter cup kiezen. En computer is belangrijk, dat is één ding. Maar ja, wij zijn eigenlijk meer dan 50% van de tijd ben wij op paard. Dus de ene deel van de tijd ben we op de pleats en de andere deel ben we op paard. Ja, we zijn even bij geweest om te zien hoe dat eruit ziet. Ik ben benieuwd. Dit is waar het bedrijf Zuivelrijk zit. Wij verkopen biologische zuivel in Nederland. Hier hebben we het meeste contact met de klanten, belly, en we hebben hier de bespreking. Als klanten hier komen, dan komen ze hier. En voor de rest hier aan het werk en vol op paard. Dit is wel misschien een van mijn leukste klanten. Dit is de lokale versman. En dit bedoelt gewoon leuk dat je je eigen producten terugvindt bij de molkboer. Dit is de halfvolle molken. En dit doen nu onze koffiemolkencupjes. Kun je maar uitleggen hoe belangrijk het voor jou is dat je daar eigenlijk al iets aan pleert, in zo'n gebouw, midden in het platteland, dicht bij Jervin nog wel, dat je dit wankent? Ja, aan de ene kant is het een bedrijf wat ik wel in een oorplakje zitten heb. En ik wil ergens oors in Nederland wezen. Alleen nog wij merken, zuivel is in Nederland sterk associeerd ik met het noorden. Dus voor u heeft het ik wel een extra waarde. Mensen vragen me wel eens, ja, waar is je een bedrijf in zijn shirt pakken en ze zeggen rotste gaast. Wel, de meeste mensen in Nederland weten het net eens, zien het veen soms net eens. Dus ja, het past bij ons. Wij zijn een wat lietse bedrijf, wij zijn net een grote multinational. En dat plakje past eigenlijk goed bij hoe wij als bedrijf binnen. Ja. En hoe zit het er? Want jij er wel eens in met de onlist van glasvezel en zo, dat maakt dan niet ljouwt. Nou ja, dat zou dan heel goed wezen voor de bruikbaarheid. Heb je dat nodig? Ja, wij hebben gewoon goede internetverbinding, dus dat is eigenlijk geen probleem voor ons. Is dit dan een mooi voorbeeld van hoe het kan? Dit is een mooi voorbeeld van hoe het kan. Voor je bedrijf is misschien het internetkanaal iets minder zwier nodig. We zeggen wel dat het in de toekomst, al ben ik zeker geen specialist op dat gebied, maar dat alleen nog maar zwidder wordt. Dus om die ontwikkeling steeds voor te wijzen, vind ik het juist heel belangrijk dat we de kleer verbinden. Dus dat we juist in onze plattelandsregio's wel investeren in die digitale snelweg.
Maar we moeten vooral investeren, vind ik, in het werven en verkeepje van uw provincie. Als gebied waar het prachtig ween is, voor weinig yield in feite. Heel mooi, veilig, green wendje, mooie natuur eromheen. En dat je daar ook nog werken kennen. Ja. Nou, wat belet mensen dan om te wegen om zich hier te vestigen? Ja, daar moet je eens voor inzetten. Want dat is een woord en ik krijg het haast net met mijn keel maar uit, maar dit is krimp. Krimp. Ja, daar jerk ik wel eens het hoor. Ja. En het effect is inderdaad dat er rondte komt. Nou, laten we dan proberen die rondte in te vullen met dit soort werkgelegenheden. Het is een heel soort verheger opgeleide mensen. Dus we kunnen dat heel goed broeken. En in het kader van leefbaarheid komt er nog bij dat juist die mensen die hier nij komen en die heel actief binnen in hun bedrijven op die manier, dat blijkt ik nog eens dat die zich heel actief opstellen in het sociale leven. Dus dat ben juist de mensen die de nieuwe initiatieven nemen in het Warpen. Is dat bij jou ook zo? Want wat hebben wij erom dat jou hier zitten en net in Amsterdam? Ik bedoel, Nou, je bent eigenlijk niet zien. Wij proberen ze volle de dingen die we lokaal krijgen en proberen we lokaal te krijgen. Wij hebben bijvoorbeeld uw transport hebben we uitbesteed om Portena. Dat is een transportbedrijf in het Veen. Wij laten deel van uw drukwerkmaatje bij Caparis. Wij werken meer meestal zo vol mogelijk bij u in de buurt. Ja, en wat heb je eraan? Dat is eigenlijk. We hebben bijvoorbeeld een Renij koffiebar open in Ljouwert, in de Achmea-toren. Dat zijn jongens waar wij altijd mee samenwerken, hè? Karma Koffie. En die openen nu een nieuwe koffiebar. En die nemen nou zijn producten nou. Dus ja, je helpt elkaar en zo volle mogelijk in de regio waar je zit. Daarnaast hebben wij natuurlijk, leveren wij eigenlijk in heel Nederland. Dus aan de ene kant vinden wij het belangrijk dat we in onze eigen regio een rol spelen, maar ik op nationaal niveau. Nou, we moeten het maar eens even prioriteren. Dank in ieder geval voor de komst naar de studio. Martin, bedankt voor zo'n mooi onderwerp. Het is dus net vreemd dat ik wel eens even terug zo'n dwarpje fietsen. Ik ben blij dat ze nieuwsgierig ben. Ja, wat je zeker eens een keer van. Ja, dit weer alweer de eerste bind deze week. Morgen ben we de wet, dan zit ik hier rek. Dus ik wens jou een hele noffelijke joen en ontmoet.